dames en heren, stiermensen. Welkom maandag. Succes over een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Maandag je krijgt some sort of a news. Deze waterman, weeskal of tweelingvrouw ken een collega of een vriend of een kennis. Succes over deze vrouw, oké? Deze vrouw co-create some sort of a issue of problem for jullie stier, and now you have huge success over a waterman, weeskal of tweelingvrouw. Dinsdag, stier have geen voet op te staan. Mensen now recognize that a stier is niet de eigenaar voor een huis. Ja, mensen willen niet dat ik praat. Ja, dus je komt achter dat een stier is niet de eigenaar voor een huis. Dat kom je echt achter. A stier co-create some sort of a issue, some sort of a situatie. Doet zoals if a house of some sort of a zaak was voor ze. Mensen is nou van op de hoogte en recognize het is niet waar. Mensen nou have inzicht en recognize dat het is niet waar. Dus Leo is now in heel veel problemen surrounding a situation to do with the house. Vanwege dat mensen is nou van op de hoogte en recognize dat Leo is niet de eigenaar voor een huis. En voor Leo. An end for Leo, okay? So, ik weet het niet, stier. And however it is and whatever it is, you come up to it dat zorg je dat je maakt een einde aan een situatie vanwege dat je recognize dat Leo heeft niet de waarheid gesproken over haar huis. Op woensdag a family die is financial stable of doet alsof zij had geld of zo. Je komt achter dat is niet waar. Als het zo is, als jullie stier is connected met iemand en deze persoon doet zoiets als die zijn financieel stabiel, maar je komt achter dat is niet waar. Het is ver van wat jij hebt gedacht. Het klopt niet, het is niet waar. Some sort of a geheim van een boodschatte vrouw of een boodschatte en zijn familie is nou boven water gekomen en een eind is hier voor een boodschatte person. Dus deze boodschatte person en zijn family, daar is iets over een boodschatte person en zijn family. Zoals deze boodschatte person doet zoiets als zijn family was financial stable. Het is niet waar. Mensen in authority is blij met sommige van jullie stier. Ik zie nieuwe liefde. Sommige van jullie stier is verliefd geworden. Sommige van jullie stier omdat het is Venus in een waterman. Sommige van jullie stier kunnen best wel verliefd op een waterman. Wees voorzichtig hiermee vanwege dat stier en waterman gaat niet goed. Oké, het lijkt goed in de beginning, maar het hoeft niet zo te zijn. Then we have the issue of a tweeling, Jupiter. De situatie met een tweelingvrouw. There is en kan some sort of a issue opkomen met de tweelingvrouw. Oké, tweelingvrouw vanuit het buitenland of zo. Some sort of a situation surrounding work. Je komt achter iets over either een collega of een vrouw vanuit het buitenland. Maar deze vrouw heeft mee te maken met een tweelingvrouw. Dus als je ziet in de beginning, zie je de waterman, weeskal of tweelingvrouw. Ik ken een tweeling, want dat is 4 en 4, 8 en 2, 10. 10 zware. Dus ja, dat is echt een tweeling.
En deze tweelingpersoon, ik ken some sort of a new collaboration, dat de tweeling wil samen met je kan collaboreren of samen op reis gaan. Dus je krijgt some sort of a news, misschien op vrijdag, dat de tweeling ga je echt opbellen om te zeggen, hey, zullen wij op vakantie gaan? Oké, dus dat kan best. Sommigen van jullie dat is in een relatie of hebben een kind met een visgreep of scorpion, je komt achter iets. Als het is een scorpion, je wordt blij omdat stier en scorpion gaat goed samen. Dus als je bent een stiermensen, je kan goed opschieten met een scorpion. Je krijgt een goede relatie met de scorpion. Maar de stier dat is connected met een kreef. Er is iets over een kreef. Een kreefvrouw. Informatie is nou uit. Mensen is nou van op de hoogte dat een scorpion is niet de kind voor een kreefvrouw. Mensen hebben inzicht en is nou van op de hoogte dat een scorpion is niet de kind van een kreefvrouw. Oké, ze hebben deze kind genomen of geadopteerd of zo, maar het is niet haar kind. Dus some sort of a geheim komt uit, Leo. Jullie Leo krijgt some sort of informatie over een kreefvrouw en haar kind. Dus er is misschien is je zus, dat is een kreef. So je zus heeft some sort of a geheim over je zus, dat is een kreef. En haar kind komt even boven water. Het is niet zo een slechte week, alleen de geheim of een boodschappen en hoe een boodschappen in een familie komt aan geld, dat komt uit. Omdat mens is nou van mens nou weet wat gebeurt. Oké, mensen hebben inzicht over wat, het is een situatie waar mens is nou van op de hoogte over is je situatie dat mensen hebben het gevegen onder de tapijt. Dus jullie stiermeisjes, en misschien krijg je inzicht of hoor je wat dat er is some form of misschien deceptiveness surrounding your family. Dus voor, ongelooflijk hoor je wat over je family en some sort of a fraud of je family kunnen connected met iets te doen met een huis dat was niet, het is een beetje raar, want jullie dame komen iets achter je family en hoe je family komt aan some sort of assets. En je bent zoiets als, ik moet dus niet weten, oké. Dus voor de rest van jullie, hou tijd van hun wekens, doordat mannen, dat is met een kreefvrouw, je krijgt iets te weten over een vrouw en een kind. Ik hoop dat het helpt, namaste. Maag mensen, het is de weekly lezing, alleen voor de maag. Jullie hebben je eigen zodiac lezing. Oké, dames en heren, we gaan hierin. We gaan even kijken. Wat is hier? Wat komt op voor jullie? Op maandag, some sort of conflicts of nieuws over heel veel geld. Dus als jullie maken, man wacht op geld. Ja, daar krijg je maandag some sort of nieuws dat heel veel geld komt binnen. Dan kijken wij die energie van dinsdag. Dinsdag, there is a situation met een vrouw. De vrouw is een visgreep of een scorpion. Mensen is nou van op de hoogte en krijgt inzicht hoe een scorpion hun leven, hoe een scorpion krijgt een stad in de past, okay? Is a visgreep of scorpion and hun family. There's some sort of an inzicht om hoe een visgreep of scorpion en hun family krijgt some sort of a stad in de verleden. Moon in weeskal. Mensen hebben heel veel geheim is uitgekomen over een weeskal person.
Een weeskal person is niet gelukkig. Mensen krijgen inzicht over een weeskal person en wat een weeskal person heeft gedaan in het verleden. Dus some sort of informatie is nou boven water gekomen. En dus informatie over deze geheim, het heeft mee te maken met een weeskal person. Some sort of a hope en een droom dat de weeskal person heeft. Het is nou tot een eind gekomen. En maakmensen, als je bent, er is geluk voor jullie maakmensen, maar het is in de 9 huis, je house of geluk. Dus heel veel van jullie maken geluk in deze week. Er is echt geluk dat komt op in deze week. Dus dat is zeer positief. Verdriet is hier. Je wordt succesvol overkomen. Een jonge dame of een jonge man. There was some sort of an issue. This is some sort of an issue that was created by a jonge dame. Now, deze jonge dame kan een stier maken of steenbok, of het kan een situatie dat heeft mee te maken met some sort of als jullie maag zijn, some sort of a factuur of some sort of a factuur komt naar jullie maag om te betalen, maar je bent financially niet stabiel. En het is zoiets als je partner of iemand dat je was in some sort of a relatie. Hij of zij wil de geld niet aan jou geven om het te betalen. Dus some sort of verdriet in de liefde maak. Voor jullie maakmensen verdriet in de liefde. Jullie maakmensen hebben inzicht dat je partner of iemand is. There's a derde persoon. Yes, there is a derde persoon. Dus jullie mag have some sort of a inzicht. Je inzicht, ja. Het vertelt je dat, deze persoon is niet eerlijk oprecht. Ja, de persoon is niet eerlijk oprecht. Omdat de persoon was in some sort of a connectie. De persoon ging terug naar een oude liefde. Dus je komt achter dat iemand, heb je zoiets als een derde persoon in een relatie. De waarheid komt uit, oké? Jullie gaat ook achterkomen over een koppel. Jullie gaat echt inzicht krijgen over een koppel. Een koppel had heel veel geheim. De geheim, het is zoiets als een koppel. En whoever deze koppel is zoiets als, jullie dachten dat deze koppel, is zoiets als, deze koppel ging terug naar zijn ex. Ja, maar de ex wil deze persoon niet. Dus het is heel raar maar, want jullie maar heeft some sort of inzicht dat iemand ging terug naar zijn ex. En ja, het was waar. Oké, maar het is niet, de persoon ging terug, maar na een paar maanden was het out. Oké, het was geen succes. En je komt daarachter. Dus jullie maar krijgen some sort of inzicht over een visgrave of scorpion koppel. Oké, een koppel had heel veel geheim en dit komt uit. Mensen bekijken een situatie, mensen bekijken hoe een groep mensen komen aan zijn geld, hoe een groep mensen verdient ze. Oké, dat is bij een grote licht gezet, surrounding heel veel mensen. Dus daar is verdriet en daar is heel veel verdriet. Oké, daar is gewoon heel veel verdriet. En de verdriet dat is hier, het heeft mee te maken met een stier maagd of steenbok person.
Maar je overkomt deze person, maag. Ja, Jupiter is in Leo, je overkomt. Er is verdriet voor een Leo, er is verdriet ook voor een jong STIER MAAGD of steenbok. En deze Leo en de connection en de issue en de situatie. Ja, is zoiets als jullie maken is nou vanaf de hoogte over een heel raar situatie tussen een koppel. Oké? Is zoiets als some sort of informatie val op jou. Dus whatever is aan de hand maakt, mensen, luister naar je intuïtie. Het is zeer belangrijk. Je intuïtie over een koppel is on target. Oké? En je intuïtie, iets wat je voelt, dat is niet soepel met een koppel. Je had wel gelijk. Een koppel had heel veel dingen achter de helbel. Een koppel deed heel veel dingen achter de helbel maken. En je komt daarachter. Oké? Dus, maar ik zie geen nieuwe start. Sommige van jullie, Mark, had gehoopt voor some sort of a nieuwe start met een oude person that you was connected with in een relatie. Maar deze oude person kijkt nou op naar een ex. Wat is de reden daarvoor? Ik weet het niet. Dus, er is meer aan de hand tussen deze persoon. Dus het is zoiets als je bent met een oude man. Hij is niet ex-scheiden, maar hij en zijn vrouw, de vrouw hebben meer invloed en inzicht over een situatie. Maar de vrouw wil niet dat je, bij de familie. Oké, de vrouw is zoiets als, ik wil niet de maag bij de familie. Dus het is een rare situatie. En especially als is een man met heel veel geld, oké? There's some sort of a inzicht om hoe deze man komt aan zijn geld. Dus wees voorzichtig in deze week of van wekens doordat een ex van een man dat je bent in een relatie, die wil jij weg van de familie. Oké? Niet vergeten, namaste. Welkom dames en heren. Positive news. You are going to be finding out something on Monday. For some of you, it's going to be Monday. For sommige van jullie is maandag. Welkom dames en heren. Het is de steenbok Lezing voor de derde week. Nou, in this energy van de steenbok Lezing, op maandag kom je achter some sort of informatie. Een man had gehoopt om heel veel geld te krijgen. Het lijkt niet op, dat is jullie steenbok man, is zoiets als een man wacht op nieuws om heel veel geld te krijgen, maar gaat niet leggen. Oké? Dinsdag, some sort of informatie, de energy van de rechter. De rechter is nou achtergekomen dat jullie steenbok was opgelicht. Ja? En mensen is nou achtergekomen wat de man heeft gedaan. Oké, een man heeft echt een gat geboord voor jullie en hij is zelf daarin gevallen. Oké, dus ik ken een collega, ik ken een vriend, ik ken je ex, maar voor sommige van jullie komen daar achter op maandag omdat deze man had gehoopt heel veel geld te krijgen. Hij dacht dat, weet je, hij zal je uitpesten en het gaat niet lukken. Deze person creëert some sort of a chaos voor jou en deze person wordt zelf in de chaos gevallen. Dus informatie komt uit, je krijgt some sort of a news dat some sort of a geld komt naar jou naartoe. Het is geld wat was eigenlijk voor jou, maar iemand heeft de geld opgelicht of gepakt of genomen en nou deze person moet de geld terugbetalen.
And some sort of a huge conflicts that a Leo and a waterman have creëerd. There's a groot onderzoek, a politie in ja, onderzoek met een Leo en een waterman. Een Leo en de waterman is heel veel problemen. Some sort of a eind komt voor een Leo en een waterman. Omdat mensen have some sort of a inzicht of wat een Leo en een waterman heeft gedaan. Dan hebben wij de energie van een tweelingman was niet van op de hoogte over een situatie dat was aan de hand. Een tweelingman have echt inzicht nou. Een tweelingman gaat jullie helpen out of a situatie. Een tweelingman is nou verdrietig om te weten wat mens heeft gedaan tegen jullie Steenbok. Dus een tweelingman is nou van op de hoogte dat jullie Steenbok was niet van op de hoogte wat was aan het gaan en wat had gespeeld. Okay? Some sort of a emotional situatie komt tot een eind voor jullie Steenbok, omdat jullie Steenbok gaat stevig in je voet staan en even voor jezelf opkomen. Okay? Moeilijkheid is hier voor een visgreep of scorpion. Mensen hebben inzicht wat de visgreep of scorpion heeft gedaan. This visgreep of scorpion samen met de Leo is illegally in Nederland gekomen onder iemand family informatie. En deze twee mensen, de Leo en de kreef, worden nou gepakt. Een tweeling was niet van op de hoogte wat deze mensen, wie deze mensen waren en wat deze mensen heeft gedaan. Een tweeling had geen inzicht van wie deze mensen in en hoe deze mensen zit de boel op te blazen. En nu komt alle data en informatie dat de tweeling krijgt nou inzicht over wat deze mensen heeft gedaan. Okay? Dus hier, dames en heren, problemen, conflicts, some problemen en conflicts was creëerd door een Leo en een waterman. Direct geen nieuws, geen positief nieuws voor een man. Op de directe have some sort of a beslissing gedaan door informatie dat komt uit. So it says mensen in authority is nou van op de hoogte wie deze persoon is en wat deze persoon had probeert te doen om iets te krijgen dat was niet voor hij of zij. Dus some sort of communicatie. Iemand probeert de boel op te lichten of iets te doen. Iemand dat creëert some sort of gaat voor jou om in te vallen. Deze persoon wordt echt gepakt en in het gaat gevallen. Oké, dus deze persoon, mensen nou bekijken deze persoon als echte rare mensen. Oké, om wat deze mensen hebben gedaan. Dus dames en heren, let me op. Oké, huge succes. Sommige van jullie Steenbok krijgt succes. Huge succes in a corporation institution. Jullie Steenbok helpt a corporation institution aan inzicht te zien over een situatie. Okay, it is so it says a corporation institution was niet van op de hoogte wat speelt met een groep mensen. En jullie Steenbok was so it says, haal me niet in jullie onzin. Okay? Jullie Steenbok was so it says, jullie hebben mijn express getarget om in some sort of onzin te brengen. En hier wil ik geen chaos in mijn leven. En vanaf daar jullie staan stevig in je schoenen. Jullie Steenbok gaat achterkomen over iets wat een young fish grave of scorpion person heeft gedaan. En
Ik hoop dat is niet je kind, want deze persoon is nou in heel veel problemen. Deze young fish, grave of scorpion person probeert te creëren some sort of a chaos. Deze person is op zijn bek gevallen. Okay. Dus a corporation institution now have inzicht and recognize that a young fish, grave of scorpion person is echt niet mentally stabiel. Okay, mensen recognize that deze person is niet mentally stabiel. Okay, deze person is echt off. Okay, genetic, mentally, echt off. Dus ik hoop dat dit helpt. Het is een zeer positieve week, steenbokken. Verwacht heel veel geld dat een young water fish, grave of scorpion heb je opgelegd. Dit komt wel terug. Moeilijkheid, geen nieuwe start voor een Leo. Verdriet voor een Leo man of vrouw. Geen nieuwe start voor deze persoon. De onderzoek is geplaatst op een Leo en een waterman. Een Leo en een waterman. Een huge onderzoek aan een Leo en een waterman. Omdat there is some sort of a chaos dat een Leo en een waterman heeft gecreëerd voor jou. En die zelf zijn hierin gevallen. Namaste.